Goedemorgen mensen. Het is weer een druilerige dag vandaag. En koud. Ja, de winter staat voor de deur, maar dat gaat ons niet tegenhouden. We zijn aan de inmiddels toch wel redelijk beroemde Snowcats toegekomen. We zullen onze gids wel volgen, dat kan niet. Tommy weet de weg. Och, dat zijn dingen. Voor sneeuw eigenlijk. Dat zijn remorkjes voor erachter te hangen. Achter paarden, hè? Kijk jongen, dat zijn sleven in Antarctica zo. Amai. Dat is wel vet. We zijn dus ooit gitter geweest, hè? Dat is het. Achter die sneeuwpad daar nog aan wilde. Ja, die is gewoon een ingang. Hey, maar zoveel bekende mensen zijn er toch niet... zoveel volk is er toch niet op Antarctica geweest op missie? Natuurlijk niet. Ik denk dat jullie zijn voor boerenperden gewoon in het veld gewoon. Nee. Die sneeuwcats die hier binnen staan, dat zijn... Die zijn trouwens verkocht aan Canada, hè. Die zijn trouwens verkocht aan Canada, die sneeuwcats, hè. Oh. Ik denk dat het negang langs de andere kant was, hè. Of langs hier, dat kan ook. Of dat kan ook niet. Het is hier een kamertje. Sorry mannen, niks. Oh. Misschien biedt iemand wakker hier binnen, dat weet ik niet. Ja. Ik ben nog niet zo zeker dat we in het juiste huis zitten. Hè? Alhoewel ja, die slee dat zegt wel genoeg. Er staat nog weer dat hij ermee woont, joh. Ah! Ik ben hier aangevallen door de planken. Er is een brief dat hier ligt. Echt. Wat is dat? Mijn lampjes. Zeg! Dat is precies een beest dat hier lag te creperen. Zo. Hè? Oh, hier is iemand. Hè? Kan dat maar gewoon binnen gaan gaan, joh. Je mag niet meer. Ja, kunnen we hier binnen? Geen toegang voor urbexer. Geen toegang voor urbexer. Dat is een binnenstoller, jongen.
Ja, er stonden ze, ik weet het, maar... Wat is het probleem? Kom gewoon binnen en zet die deur er terug tegen, hè, want... Toch wel stil zijn hier. Je weet nooit wie dat er in huis zit, hè. Dat is wel vet. Dat is wel vet een boel. Echt, hè? Een starter. Shit, man. Waar is dat? Zwarte tanken. Kijk, hier is de nothing cup. Ja, het is... Ideaal voor er gaan urbexen in de winter, als het goed gesneeuwd heeft. En lekker veel volk, hè. Zo echt, de max zijn. Ja, mannen. Goedemorgen. ITW rijdt vandaag naar Antarctica. Waarom wat hij hier nog gaat marcheren, dat weet ik niet. Zit er een GPS in, of vind je de weg? Oh, hier stond, hoe noemde dat? Kompas. Kompas, ah ja, dat zal naar het noorden zijn zeker, in de Noordpool. Nee? Ja, waarschijnlijk wel. Je kunt met 240 per uur rijden met dat spel. Zot. Oh nee, dat is een temperatuur van het water. Amai, als het water 240 graden is op Antarctica. Ja. Dan moet ik met pompen weer in gang te spinnen. Dat is gelijk die zaklamp van Stefanie, hè. Als die stilvalt, moeten er een paar keer... Ja, jong, dat zijn wel exclusieve voertuigen, hè. En die zullen dus echt nog op Antarctica geweest zijn. Wat zijn er? Verzamelen. Het is toch gewoon super vet dat die dingen nog op Antarctica gereden hebben. Hier liggen een soort houders. Voor rond de rupsen te doen of zo.
te beschermen. Dat staat hier gewoon helemaal vergaan. Kijk ja. Antarctische expeditie. Expeditie Antarctique 1966. Collaboratie tussen België en Nederland. Of Frankrijk. Shit ja. Dit is echt super vet. Zo gaan er geen 2 in België staan. Wel ja, hier staan er nu wel 2. Maar ik bedoel zo'n locatie met 3 van die sneeuwscooters. Ja, sneeuwscooters. Wat zijn dit eigenlijk? Sneeuwkamionetten. Ja, hoe moet je dat voorstellen? Dat die dan zo met allemaal die sleetjes die we daar net buiten zagen erachter over de sneeuw aan het rijden zijn. De rest is hier al ongeduldig aan het wachten, want ik doe er weer te lang over om foto's te nemen. Hé, wacht hè. Ik wil hier toch ook nog eens rondkijken. Er is hier inderdaad wel iemand zijn werkatelier. Goh, wat is dat? Ook van op Antarctica, of wat? Dat zou wel eens kunnen, hè? Het heeft in ieder geval wel dezelfde leeftijd, precies. Ik ga jullie vast bij het maken van de film wat meer uitleg kunnen geven over die Antarctica-expeditie van 1966. Vanaf dat ik thuis kom ga ik dat zeker opzoeken. Ik ben nu razend benieuwd geworden. Maar ja, voor de rest een vrij kleine locatie, dus ik vrees dat we hier een beetje uitverteld zijn. Maar er staan nog wel leuke dingen op de lijst voor vandaag, dus ja, op naar de volgende.